krijgen steeds meer informatie tot ons. Hoe ga je dat goed verwerken? En daar heb je tools zoals een AI, zoals Microsoft Copilot voor nodig, om daar grip op te krijgen. Waardoor je op basis van alle informatie veel makkelijker tot besluiten kan komen. Je kunt als mens iedere dag veranderen, al is het maar heel klein, zolang het maar in de richting ligt van een door jou gekozen doel. En niet omdat iets moet, maar gewoon omdat jij iets wil.